Het is de wieke van de Iersemus. Maar wat is het, hoe voelt het en wat is de rol van de omjouwing? En Taal Meesken vertelt haar een verhaal. Het lichtpunt in Kalmesweg biedt jonken dijbesteding ek onderdak om meesken die dat nedergaan. Marloes is een van de bewoners van de opvang. Ik was op zoek naar dagbesteding en ik kreeg een gesprek met vrouwtje. En zij is hier maatschappelijk werkster. En naarmate dat we verder in gesprek kwamen, vroeg ze me eigenlijk van, zou het niet iets zijn voor jou om hier te komen wonen? En daar heb ik over nagedacht. Daar had ik op zich niet zoveel dagen voor nodig. En heb haar laten weten dat ik dat wilde gaan doen. Dus heb ik mijn eigen woning opgezegd en ben hier komen wonen. We hebben hier dagbesteding, dat volgen we 's ochtends vroeg tot begin van de middag. En ik maak meestal kaarsen, maar ben ook in hout bezig geweest of in de tuin. En soms gaan we met z'n allen wandelen. We hebben hier ook bijbelstudie. Deze instelling met een christelijke identiteit, dat gaf me een gerust gevoel dat het dan goed zou moeten zijn. En ben ik veel verder dan dat ik eigenlijk had durven denken 3 jaar geleden toen ik hier kwam. Danielle is hier in 2018 gaan te wonen, tegemoet met haar dochter. Ze is ook alle dagen te vinden bij de dijbesteding. Nou, ik heb in principe heb ik de maandag en de woensdag heb ik dan vrij. Dat heb ik gewoon voor mijn eigen huis, zeg maar, voor mijn appartement. Om het een beetje netjes te houden, de was te doen en dat soort dingen. Boodschappen in huis te halen, mijn dochter naar school te brengen. Dinsdag en de donderdag en de vrijdag, dan heb ik dagbesteding. Eerst had ik, voor de coronatijd, had ik een soort bakprogramma eigenlijk, was heel leuk. Maar door de corona werd het niet meer verkocht, logisch. Dus ik hoefde niet meer te bakken. En toen ben ik maar wat gewoon in spansdiensten gaan doen. Van wat nodig is dit even nodig, dan doe ik dat. Is dat even nodig, doe ik dat. Het lichtpunt had zowel Marloes als Danielle een hoop zaken gebracht. Eigenlijk een veilige omgeving, een beschermde omgeving waarin ik kan leren. Op persoonlijk gebied, om verder te komen in het leven. Ik ben mezelf nogal tegengekomen. Ik ben ziek geweest een hele poos geleden en het heeft me toch wat waakzamer gemaakt dan anders. Hoe vertrouwend je naar mensen bent, zeg maar. Toen merkte ik dat ik dat eigenlijk helemaal niet zo, dat ik het niet echt had. En hier kan ik wel leren om dat weer terug te krijgen, zeg maar. De eenzaamheid is best wel heel groot geweest. Ja, er zijn momenten geweest dat ik echt dacht van, als het zo verder gaat, dan en dat is nu in die zin wel wat anders. Ik heb er wat meer contacten op gedaan, ook hier, zeg maar. En dat is wel heel prettig. Alleen, ik vind het nog steeds best wel, voor mij is het wel eens af en toe lastig. Ik kan voor een gesprek makkelijk even terecht hier beneden. Als het me te veel even wordt, dan kan ik zeggen van ik kom even naar beneden voor een bakje koffie. Mensen luisteren naar elkaar, hebben begrip voor elkaar. Dus dat is positief. Ja. Ja, eenzaamheid is iets wat wel dagelijks in mijn leven voorkomt en kwam. Dat ik hier bij het lichtpunt terecht gekomen ben, heeft daar zeker verlichting in gebracht. De vrijwilligers die hier aanwezig zijn, die maken dat je je gewenst voelt. En dat je even uit je eigen zorgen weg kan komen. En dat is voor mij heel waardevol. De mensen hier, de bewoners met elkaar onderling, die fijn met elkaar omgaan. De begeleiding die er voor je is en wilt zijn. Dat maakt dat de eenzaamheid wel iets verlicht kan worden op bepaalde momenten. En zeker als je het echt even nodig hebt, dan is er een mogelijkheid om even bij iemand
langs te gaan. Even je fijn te voelen en prettig te voelen.